Ik sta hier in een hele bevoorrechte positie. In mijn eentje in de zaal met de tentoonstelling Je liefhebbende broer Vincent, of uw liefhebbende broer Vincent, waar een aankoop hangt met steun van u allen, aangekocht voor zowel Drenthe, het museum in Assen, als het Van Gogh Museum. Heel mooi ook, een aankoop voor twee musea die daar onderling dat samen hebben kunnen aankopen. En dankzij uw steun hangt het hier op de tentoonstelling bij, en dat maakt het extra bijzonder, ook de brieven bij die schilderijen. Dus het gaat niet alleen over het feit dat we hier dit schilderij gaan zien, maar ook over de brieven uit Drenthe. En ik sta hier met Theo Medendorp, hoofdonderzoeker bij het Van Gogh Museum sinds 2009, maar het is je grote liefde, Vincent van Gogh. Ja, dat kun je. En je weet er zoveel van dat we gaan proberen in een kort tijdsbestek de essentie van dit schilderij te gaan pakken. Het scheelt misschien dat Drenthe een hele korte periode was in Van Gogh's tijd. Dus houden we het wat dat betreft kort. Maar we zijn heel blij dat we dit schilderijtje hebben. Want er is niet veel werk uit bewaard gebleven van Van Gogh uit zijn Drentse tijd. Hij heeft er 2,5 maand gezeten, eind van 1883. Zo tussen zijn Haagse periodetijd en daarna ging hij naar Nuenen, weer bij zijn ouders. Niet ook een onverdeeld heel gelukkige tijd. Ik bedoel, het was een weg uit Den Haag waar hij toch tussen de kunstenaars zat. Maar op het platteland een moeilijk bereikbaar gebied. Er waren niet veel kunstenaars die naar Zuid-Drenthe gingen om te schilderen. En dus een beetje ver weg geïsoleerd. En dat brak hem ook wel op uiteindelijk in november, wat dat betreft. Maar goed, hier zit hij rondstreeks 22 oktober in het Veen. De turf, we kennen allemaal de turf rond. Een onkruidverbrandertje. Een mannetje wat de loof wat hij uit zijn tuintje heeft gehaald, 's avonds verbrand. Maar waar het om ging, is de sfeer. Want hij wilde die lucht, die mistige lucht, die donkere lucht, die zware lucht, het gevoel, wilde die overbrengen. Hij beschrijft heel mooi hoe hij elke avond naar buiten ging om dat moment van de dag te observeren en vast te leggen. En het aardige is ook, we hebben een röntgenfoto gemaakt van het schilderij. En op die röntgenfoto zie je dat onkruidverbrandertje helemaal niet. Nee. En dat geeft ook aan dat hij dus bezig is geweest eerst met dat landschap neer te zetten. En toen heeft hij dat mannetje als een donker silhouet erin gezet. Met een klein beetje detaillering, met lichtpuntjes. En dat vuurtje ervoor. Met een klein lichtpuntje die een beetje zijn handen oplicht, zijn gezicht een klein beetje oplicht. En wat dampt er vanaf. En het is letterlijk alsof je dus dat natte onkruid, je kunt het ruiken bijna inderdaad. Het heeft heel erg met hem, dus dat sfeer weergeven. En dat was hij, Van Gogh was net, het is 1883. Anderhalf jaar bezig als schilder. Dat heeft eerst heel veel getekend. Hij moest nog heel veel leren. En dit waren van zijn favoriete onderwerpen van hem. Dat beschrijft hij ook in de brieven uit Drenthe. Hoezeer dat hem dat leren schilderen. Ja. En het was ook voor het eerst dat hij uit Den Haag meer geïsoleerd zat. Ook niet met kunstenaars om zich heen, waar hij veel kunst zag. Dus hij moest het echt allemaal alleen doen. Zelf en wat ontdekken. Je in je hoofd had. Hij moest zelf ontdekken. Ja. Het grappige is dat het schilderijtje, als je het, daar ga je echt van houden. En als je het de eerste keer ziet, dan denk je, het is god donker. Ja. Nou, je gaat er steeds meer ook kleuren in zien en diepte in zien. Dat is het mooie. Het is niet een beetje kleur met zwart mengen. Zo. Nee, het zijn echt verschillende kleuren door elkaar om de juiste tonen te krijgen. Daar was Van Gogh zich heel. Hij was eigenlijk een vrij goed colorist, ook in die donkere werken. En ook vanuit Nuenen. Er zit veel meer kleur in dan je uit je herinnering hebt. En het zijn van die schilderijtjes die zich verschrikkelijk slecht laten fotograferen. Ja. Want die slaan dicht, die worden mat. En dan denk je van, is dat nou zo'n bijzonder werk? Maar die leven, als je ze ziet, leven ze enorm op. En het betekent ook dat er nu vier werken van Van Gogh uit Drenthe in Nederland zijn. Ja, vijf. Zijn van de schilderijen, zeg maar, de tekeningen. Er zitten diverse tekeningen in het Krullenmuller Museum. We hebben een paar tekeningen, aquarel. Er is niet zoveel. Het Groningen Museum heeft een hele mooie grote aquarel van het bruggetje in Veenoord, in Nieuw-Amsterdam. Ja. En qua schilderijen, we hebben dat de twee hutjes en vrouwtjes die in het Veen werken, drie schilderijtjes. Het Drents Museum heeft de turfschuit. Heel ook gesteund door de Vereniging Remmel in de tijd. Zeker. Precies. Ja. Ja. En dit was eigenlijk het laatste schilderij uit Drenthe wat er nog was. Ja. En die is nu ook zeg maar, gedeeld tussen ons Van Gogh Museum en het Drents Museum ook in Nederland gekomen. Ja. Dus je belt elkaar op en het was bij ons was in instantie al de aanleiding zo van dit moeten we voor behouden. Nou, datzelfde idee
van Drenthe, die nu ook, dat is heel mooi, die hebben het vrij recentelijk hebben ze het hele erfgoed van Gogh heel goed in kaart gebracht. Ja. En gepresenteerd. En een beetje een navolging wat ook Brabant heeft gedaan. Ja. Om dus ook weer in het landschap en in plekken zeg maar, die er nog zijn en die nog enigszins zeg maar, die relatie met Van Gogh onderhouden. Om die ook in instantie in kaart te brengen en zo goed mogelijk te kunnen bewaren. Dat gaat ook over landschap. En dan is het mooi dat je op zo'n moment ook inderdaad zo'n gezamenlijke aankoop kunnen doen. We hadden ervaring één keer eerder hè, met een aankoop en een tekening van Van Gogh tussen het Krullemuller Museum en het Van Gogh Museum. We hebben eerder een vroege tekening van Van Gogh gekocht die zowel hier goed paste, omdat hier niet zo heel veel vroege tekeningen zijn van die hele vroege. En in het Krullemuller, omdat het een context had waar wel vroege tekeningen zijn en ook een variant van die tekening was. Dus dat was een vergelijkbaar iets. Dus we hebben daaruit ook wel geleerd zeg maar, hoe je dit uiteindelijk samen kunt doen. En dan ga je uiteraard, zoals het om, bij Van Gogh gaat het meestal niet om weinig geld, vaak om veel geld. En dan zijn fondsen voor ons essentieel. Ja. En de eerste is altijd de vreemde Rembrandt waar je naartoe gaat. Want je weet gewoon, er zitten ook de experts, er zitten de kenners, zeg maar, mensen die goed beoordelen. En als je die mee hebt, zeg maar, dan komen er vaak ook andere fondsen. En dus dat is altijd mooi. Dat is goed fijn te horen. Ja. En mooi ook die samenwerking tussen musea, want jullie zullen het niet altijd hangen en dan... Nee, het gaat gewisseld worden. Ja. Dus het wordt gewisseld. Ja. Het heeft eerst een tentoonstelling in het Drents Museum gehangen, zeg maar het eerste gedeelte. Nu hebben we hem hier eerst gepresenteerd en nu kon hij mooi in deze tentoonstelling hangen. Hij gaat ook naar de tentoonstelling Ongekend die hierna komt over verzamelen, 10 jaar verzamelen. En dan gaat hij schoongemaakt worden? Dan gaat hij schoongemaakt worden, ja. En dan gaat hij denk ik naar Drenthe. We gaan eventjes naar een andere brief aan de overkant waar Van Gogh in een brief uitlegt, als hij echt begint te schilderen, aan Theo van wat voor materialen die heeft. Deze brief is van 5 augustus 1882. Dit is zijn eerste echte schildercampagne. Hij had een paar stillevens gemaakt, ongeveer een half jaar, drie kwart jaar daarvoor, onder leiding van Mauve. Yeah. De familie van Anton Mauve, de familie van Van Gogh. Hij had wat lessen gehad, zeg maar. Maar eigenlijk, tekenen was het belangrijkste die eerste tijd. Je moet eerst gewoon feeling krijgen met dat je je werkelijkheid kunt weergeven. Yeah. En dit is de eerste keer dat hij dan, hij koopt verf en gaat naar buiten om te schilderen. En wat Van Gogh ook liet maken, dat deed hij al, gebruikte hij al voor zijn tekeningen, dat is wat hij zelf noemde een perspectiefraam. Van Gogh had niet echt een goed natuurlijk gevoel dat alles, hoe de wereld eruit ziet, dat je hem zomaar uit de vrije hand weergeeft en dat alle proporties kloppen. Daar had je een soort apparaatje voor, dat was een frame met draadjes, zo'n raam. En op je papier of je doek had je datzelfde frame van vierkantjes eigenlijk uitgetekend. En dan ging je door het raam kijken naar het motief met dat voor je en dan kon je vrij snel schetsen eigenlijk wat de hoofdlijnen van de voorstelling zouden worden. Ja. En dan had je perspectief goed. En dan kon je het weghalen en dan kon je gewoon gaan schilderen. Maar dan was dat in ieder geval goed. En hij beschrijft in deze brief heel mooi aan Theo hoe dat werkte. Want hij had nu speciaal voor het buitenschilderen een raam laten maken. Hij liet alles maken. Hij was zelf niet zo handig. Een raam laten maken die je op ongelijke grond kon gebruiken. Dus hij had ook ramen die op één paal stonden bijvoorbeeld. Ja. Die doorheen keek, die je kon schuiven. Maar dit was een geval met twee palen, met allemaal gaten erin en waar je dat raam in vast kon klemmen. Maar één paal kon je zo zetten en zo, dan kon je ongelijke grond werken, had je toch je raam recht. Ja. Je ziet hier wel, en dat zijn ook die beschrijvingen van die eerste brieven, als hij over dat schilderen heeft, het enthousiasme eigenlijk, zeg maar, van dat hij dus eindelijk gaat schilderen en dat hij ook meer dan eerder, en dat voelt zeg maar, dat hij niet alleen maar tekenaar en illustrator en dat soort dingen worden, dat is maar ook kleur inderdaad. Ja. Als je een echte schilder is kleur. En Mauve had hem al eens een keer gesteund van, als je goed de dingen weet van zwart en wit, dan weet je, kun je ook eigenlijk wel schilderen. Ja. En eigenlijk van die vroegste, dit is een van die vroegste schilderijtjes die hij gemaakt heeft toen in Den Haag. In diezelfde tijd ook in augustus, begin augustus. Ja, heel mooi schilderijtje. Maar je ziet hem nog kijken naar zijn voorgangers. Je ziet hem kijken naar zijn voorgangers. Ja. Hij is helemaal Haagse school. Dat zijn de mensen, dat zijn de omgeving en dat zijn de mensen bij waar hij de aansluiting zoekt. Ja. En iedereen zag ook wel dat in die, deels dat nog niet kunnen en dat pogen te kunnen, natuurlijk een beetje vreemde eend in de bijt was. Ja. Dus het is niet zo verwonderlijk dat iemand die zo begint te schilderen niet direct geaccepteerd wordt door iedereen. Nee, maar er waren wel mensen die onderkenden dat er een potentie zat. Ja, ja. Dat gaan we zien. En dat raam, dat is wel grappig, dat heeft hij dus vanwege dat wankelig gevoel voor perspectief heel lang gebruikt. Okay. Pas in Arles in 1888, als hij in Zuid-Frankrijk zit, de eerste maanden gebruikt hij het nog. Maar in de zomer gaat hij naar Sainte-Marie-de-la-Mer aan de Middellandse Zee en dan heeft hij zijn raam niet bij zich. En dan wint het vertrouwen zich dat hij ook zonder raam kan schilderen. En daarna komt het niet meer tegen. Heb je een voorbeeld? Ja, een heel leuk voorbeeld ervan van dit zonder raam, want dan komt iets van dat gekke perspectief terug. Okay, maar gaan we kijken. Dat wordt een hele leuke kracht. Daar gaan we nu even naar kijken. Ja, en hier komen we bij de slaapkamer.
En iedereen die dat schilderij kent, en dat is een, jij kent dat schilderij, ja. denk ik wel, die ziet dat er iets raars in die, ja. dat klopt niet ja. helemaal voor je gevoel. Hè? Nee. Je hebt zo'n, dat stoeltje lijkt te klein, dit stoeltje lijkt te groot, die afstand, hoe zit dat eigenlijk? Je dat zult bed, zien, zeg maar, dat bed dat komt als een reus. Het staat zelfs nog deels voor de deur. Maar je hebt ook, als je kijkt hoe dat bed tegen de muur aan staat, dat kan helemaal niet voor je gevoel. Maar er zit een hele grote ruimte achter, maar daar zit hij vlak bij de... Ja. Ja. En je ziet er een gek hoekje in komen. Hoe komt dat? We weten ook hoe dat komt. Die muur was niet recht. Dus het was geen rechte kamer. Het waren niet twee muren even lang en dan de achterwand. Nee. De voorgevel van het gele huis in Arnhem stond onder een hoek. Ja. Dus hij had een soort parallelogramma-kamer. Met andere woorden, die muur, de achter, die wijkte naar achteren. Ja. Dus die muur is langer dan die muur. Deze is een korte muur. En dan begrijp je opeens dat het bed zo staat. Want het snijdt een stukje van die hoek daarachter af, zeg maar, tegenaan. Maar hij had heel veel moeite om dat weer te geven. En hij gebruikte zijn raam dus niet meer. Nee. Dus dan zie je opeens dus dat... Maar tegelijkertijd, je zou het niet anders willen zien. Nee. Want als je het recht maakt, dan wordt het een veel saaier schilderij. En dat kunnen we zien. En dat is zo leuk dat we dus de schets hebben die hij heeft meegestuurd aan zijn broer. Toen hij het maakte. Want toen heeft hij denk ik van, ja, ik ga nog niet zo ingewikkeld doen, zeg maar, om proberen die achterwand goed te krijgen. Hij heeft er gewoon een rechte kamer van gemaakt. Ja. Kijk, hier zie je dat die loopt gewoon recht door, dat loopt gewoon recht omhoog. Daar is een ander schilderijtje wat daar op de kop hangt. Hier is een klein landschapje. Hier is het waarschijnlijk de kop van een zwaaf, die we ook hebben. Hier hangen twee portretten, dat klopt ook, dat hangen ook twee portretten van Roula en Boch. Nee, Jean Boch. Ze hangen heel, dat is dat perspectief, dat dus dat hij dus niet goed krijgt als je je raam niet gebruikt. Maar dat geeft, daar wint zo'n schilderij enorm aan dramatische kracht. We kennen het schilderij allemaal op deze manier met die mooie blauwe muren. We kennen een ander schetsje van de slaapkamer die stuurde aan Gauguin. En daarin geeft hij ook kleuraspecten bij van hoe het eruit ziet. Ja. En dan beschrijft hij dus dat de muren, de deuren, paars waren. Omdat hij op zoek was in dit schilderij, dat een periode gehad dat ongelooflijk druk was. Het zat in zijn hoofd. En hij wordt wakker en dan denkt, weet je wat, hij woonde net definitief in het gele huis. Had het net helemaal ingericht. Ik ga mijn slaapkamer schilderen. En dat schilderij moest rust uitdrukken. Ja. Dus hij had bijna gewoon, volgens mij had hij gewoon 2 dagen niet geslapen. Daarna had hij 17 uur geslapen. Toen maakte hij dit schilderij. Ach. En de kleur moest het doen. Het waren alle complementaire kleurparen, moesten erin. Dus oranje en blauw, groen en rood en violet en... Of paars en geel. Maar er zit geen paars in. Maar die deuren en muren waren paars. Ja. Verschillende gradaties. Een lichte paars en een donkere paars. Meer violet. Het rode pigment wat hij gebruikte om met blauw te mengen om paars te krijgen, is verkleurd in de loop der tijd. Al heel snel. Ah. En uiteindelijk hou je dan blauw over. Dus het is een verkleuringsgeval. Maar hier begon eigenlijk als een grote onrust. Ja. Hier begon zo'n onrust. En vrij kort daarna komt Gauguin. En dan is het internationaal samenwerken, maar uiteindelijk ontstaat er toch een hele elektrische sfeer van twee grootheden en twee ego's, zeg maar, die toch heel moeilijk samen konden leven in ieder geval. En Van Gogh met zijn problematiek en ook zijn drankgebruik, zijn drankinname. Dus al die dingen leiden tot absint inderdaad vooral, tot het oor afsnijden en daarna de opname eerst in het hospitaal in Arles en een paar maanden later dat hij zich vrijwillig opnemen in de richting van Saint-Rémy. Dus waar hij bijna een jaar gezeten heeft. Waar de aanvallen terugkomen en waar dan een soort defaitisme ontstaat bij hem. Ja. Van ja, hoe moet het nu verder? En dit schilderij bijvoorbeeld heeft hij gemaakt direct nadat hij een enorme inzinking had gehad in de zomer van 1889. En die kondigt ook heel mooi aan Theo met het schetsje in de brief. En van het uitzicht uit zijn cel uit de inrichting. Daar heeft hij meerdere schilderijen gemaakt van dat veld. Korenveld was dat, en nu wordt nu omgeploegd. De zon komt op, nieuwe dag. Maar wat hij gedaan heeft, en dat is opmerkelijk, hij heeft er een huisje in geschilderd hier, een klein boerderijtje, die er helemaal niet stond. Ah. En dat is ook nog eens een keer zo'n boerderijtje met een bemost rieten dak. Nou, die heb je niet in Saint-Rémy in Zuid-Frankrijk. Dit is een eerste verlangen. Dit is al later, een half jaar later, heeft hij nog een keer zo'n aanval. En dan maakt hij helemaal van die kleine schilderijtjes en schetsjes van dat soort huisjes. En dat zijn herinneringen van Noorden, noemt hij die. Ja. Dat zijn inderdaad dat die mensennestjes, zoals hij ze Nuenen in Brabant wel noemde. Ja. Vandaar wonen gewoon eenvoudige mensen bij elkaar die de grond bewerken, die het echte leven leiden eigenlijk. Ja. Het is het verlangen terug eigenlijk naar het noorden, terug naar zijn broer, terug naar een wat meer beschermende omgeving. Dat ontstaat inderdaad na die eerste zware psychose die hij heeft in Saint-Rémy en wordt het dan gaandeweg ook steeds sterker. Er is een variant, die hangt in Boston van dit schilderij, zeg maar. Ja. En daar is in de achtergrond staan molentjes. Nederlandse molens, geen Franse molens, Nederlandse molens. Ja. Heel bijzonder. De laatste brief die aan Theo schreef, die is hier. Eind van de tentoonstelling. Hier is de brief. Ja. En
En dat is een brief van die, waar hij ook een deel zegt, want die begint een soort heeft hij erover we weten niet of we er ook nog uitkomen hoe de toekomst met ons gaat. Maar goed, dan gaat de brief verder, ik blijf hier werken en ik heb nog deze schilderij afgelopen week gemaakt. Hutjes, ja. Weer, dus weer die bemoste rieten daken. En aan de andere kant, er zijn nog twee schetsen op deze brief. En die hangen nu op de kop omdat de andere rechten hangen. Maar dat zijn lege velden, prachtige schilderijen. Ja. Van de velden achter het kasteel van Auvers. Dit is de laatste brief die hij gestuurd heeft. Maar er was nog een brief. En dat is eigenlijk een concept voor deze brief. En die heeft Vincent bewaard. En met reden. En die brief ligt hier in de vitrine. Er zitten wat vlekjes op. En het is een niet afgemaakte brief. Het is een concept eigenlijk, zeg maar. De eerste helft van die brief is hetzelfde als de brief die verstuurd is. Ja. Eigenlijk. En dat maakt een soort balans op in zijn verhouding met Theo. Maar daarna wordt hij heel persoonlijk over zijn relatie met Theo. En er zit een verzuchting in van... Ja, waar zou het naartoe gaan? Het is van, ik probeer kunst te maken en de tand destijds tussen de doorstaan en maar mijn leven is aangetast op een bepaalde manier. Die brief is niet afgemaakt. En dit is de brief die Vincent bij zich had. In zijn jasje of broekzak, zeg maar, op het moment dat hij de veld achter het kasteel van Auvers inliep om zeg maar, zichzelf neer te schieten om de zelfmoordpoging. Hij heeft nog anderhalve dag geleefd en is toen overleden. En het meest... Een van de mooiste, de meest bijzondere aspecten van deze brief vind ik, werd altijd wel gezegd, er is geen afscheidsbrief. Het is niet letterlijk een afscheidsbrief, maar we weten wel dat Vincent er zeker van wilde zijn dat als hij er niet meer was, dat Theo hem vond. Ja. En op de voorkant van deze brief heeft Theo met potlood geschreven, zeg maar, de brief die hij die dag bij zich had, die verschrikkelijke dag. Ja. En dan schrijft hij in eerste instantie 29 juli. En dat was de verschrikkelijke dag dat hij overleed. Maar toen beseft hij zich dat hij die brief al eerder bij zich had. En heeft hij doorgestreept en heeft hij de 27 overheen gezet. Dat was de dag, de verschrikkelijke dag, dat hij zijn zelfmoordpoging deed. Ja. Dus daardoor weten we dat Van Gogh het bij zich had. Toch wel met de bedoeling dat hij zeker moest zijn dat Theo deze brief kreeg. Ja. En hij is persoonlijk. Het is letterlijk een oproep aan Theo. Een balans van, je bent altijd een heel goed iemand geweest voor mij. Je bent een heel goed iemand voor de kunstwereld. Hoewel, aan mij zal het niet liggen. Ik trek mijn eigen conclusies. Ja. Het laatste schilderij van Van Gogh. Komt dus niet in zijn brieven voor. Nee. Dus dat is, hij heeft het de laatste dag dat hij, leefde, is dan nadat hij zijn zelfmoordpoging deed, anderhalve dag later overleden. Maar hij had geen tijd meer om een brief te schrijven in ieder geval. Nee. Dus het is een heel opmerkelijk schilderij en waarvan nooit goed duidelijk was waar je eigenlijk nou precies naar keek. Het zijn boomwortels. Dat was wel duidelijk dat het boomwortels waren. Maar wat voor boomwortels en hoe kijk je er vooral naar? Dus kijk je op de grond, kijk je naar beneden. Er zit allemaal grond achter. Dus je denkt dan van dat is moderne kunst, een beetje op plat. Ja. Maar bij Van Gogh zit altijd toch wel een hoge mate van realisme in. Van wat je motief voor ogen. En later zijn we erachter gekomen dat hij eigenlijk gewoon recht voor zich uitkeek tegen een muur. Of tegen een stuk grond. Kalkgrond, wat je daar in Auvers hebt. Hoger, je ziet een klein beetje, dat nooit zo goed geïnterpreteerd, maar hierboven zie je een beetje lucht doorstromen. Ja. Dus er is een blik ook nog naar buiten toe. En dat dit een soort hakhout is, iepenhakhout. Hier zie je van die oogjes op die boomwortel zitten. Ja. Die worden geoogst om takkenbezems en dat soort dingen van te maken. Dus dat kom je heel veel in Auvers tegen. Het ligt tegen een heuvel aan voor een deel. Je hebt de Oise, dat is een riviertje. Een hoge oevers, kalksteen. En het zit vol met dit soort boomwortels die je daar ziet, die gebruikt worden om te oogsten. Dit schilderij lijkt heel af, moet ook wel een hoge mate van afheid, maar is dat niet helemaal. Je ziet hier een stukje zitten, waar je het gewoon een doek ziet lopen. Ja. En het is niet geschilderd, het is gewoon opengelaten. En er zijn inderdaad, als je verder gaat nadenken van hoe de compositie in elkaar zit, zou je kunnen denken dat er nog iets meer kleur her en der, zeker in die onderkant, nog mogelijk was geweest. Landschapsschilderen meestal van boven naar beneden. Dus als je onafverdelen vindt, zit hij die meestal onderin en niet bovenin. Dan zie je dit soort vlekken zitten, zeg, die ook nog niet helemaal af zijn. Zo goed als kun je eigenlijk zeggen, zeg maar dat is wel typisch, want Van Gogh maakte zijn schilderij eigenlijk altijd af. Ja. Hey, even een stomme vraag. Dit stond op de ezel. Ja, als dus het ware. Ja. Er zijn ook tekeningen dan van, maar naar waar die werkte? Of? Nee, niet. Niet. In die tijd Van Gogh maakte eigenlijk heel weinig voorstudies meer voor iets, zeg maar. Of het moest meer algemene dingetjes zijn. Het was gewoon in één keer schilderen. In Auvers, waar hij dus de laatste twee maanden van zijn leven woonde, de laatste twee maanden doorbracht, kennen we meer dan 70 schilderijen. Ja.
Dus een gigantische productie, maar ook nog eens een keer 40 tekeningen en dan nog die brieven. Dus dat was een hele drukke man. Het werd wel geïnterpreteerd als, als dat hij het naar zijn zin had en was weer terug in het noorden, dicht bij zijn familie. Daar was hij ook blij mee. Ja. Maar het geeft ook iets van de nervositeit. Ja. En dat het leven hem toch wel op de hielen zat. Heel, vanaf het moment dat hij in Arles nog zat, in Zuid-Frankrijk, dat hij zijn oor afsnijdt en die psychoses daarna krijgt, een crisis. Beseft hij op een gegeven moment, als hij in Saint-Rémy in inrichting wordt opgenomen na een tijdje, dat het... Ja, het leven wel heel moeilijk wordt als die ziekte niet overgaat en als die crisis blijven terugkomen. Ja. Dus hij krijgt een heel ander beeld van eigenlijk hoe zijn leven in elkaar zit. En in Auvers, zomer, het is mooi weer, hij zit daar volop aan het schilderen. Dus dokter Cachet, die hem een beetje in de gaten moest houden, die zei ook, je moet werken, want dan denk je ook niet aan die ellende. Ja. Dus het was ook, daar komt het mede toe door. Maar uiteindelijk, zeg maar, gaat het dan toch mis. En dat heeft te maken... Met verschillende factoren. Dus het is deels een onrust over zijn ziekte. Maar ook, hij is weer dicht bij Theo, dus bij zijn broer, die zijn leven lang heeft onderhouden. Maar in Theo's leven is een grote verandering. Hij is getrouwd, hij heeft een klein kind die naar zijn broer is genoemd, Vincent. En leven in Parijs. Maar in het moment dat Vincent terugkomt naar het noorden, gaat het even niet zo goed. Het kindje is ziek, het is druk in Parijs. En Vincent probeert eigenlijk, als hij zelf in Auvers zit, zijn broer te bewegen, kom ook naar Auvers. Kom, neem vakantie, breng die in Auvers naar het platteland. Want het platteland, dat is gezond. Dat Parijs, slechte omgeving, slechte lucht, nee, dat werkt. Theo doet dat niet. En Theo heeft deels ook problemen op zijn werk, ook met zijn eigen gezondheid. Hij heeft het idee dat hij eigenlijk voor zichzelf moet gaan beginnen weer. Deze af en toe, Vincent heeft vroeger dat hij gesteund, ga weg bij die rovers van de kunsthandel, zeg maar. Maar je bent iemand, je bent een goed iemand, je moet met de moderne kunstenaar samenwerken. En begin niet zelf. Maar hij wil dat doen. En zelfs op zo'n manier dat hij naar zijn bazen toe gaat en zijn ultimatum stelt van, als jullie mij niet een loonsverhoging geven, dan wil ik, zeg maar, dan vertrek ik. Ja. Dan ga ik voor mezelf beginnen. Dat wordt niet helemaal serieus genomen door die bazen. En het gekke is, en het speelt letterlijk, zeg maar, in die weken van juli. Dus dat het vakantie is en dat Vincent daarom liever heeft dat ze bij hem komen. En hij is naar Parijs gegaan om erover te praten, met z'n drieën, zeg maar. En ook Andries, de zwager, was er ook bij. En die discussie loopt helemaal mis. Die loopt helemaal uit de hand. Er was onrust, Vincent vertrekt snel. En hij schildert daarna een paar grote, dus onder andere het korenveld, beroemde korenveld met kraaien, schildert hij daarna eigenlijk naar aanleiding van dat ze daar die ruzie hadden gehad, als zoiets impending doom. Er hing onrust in de lucht, zeg maar. De hele situatie kon wel eens gaan verschuiven. En het is vanaf dat moment eigenlijk, na de eerste week van juli, 10 juli, dat Vincent ook niet meer naar dokter Cachet toe gaat. Daarvoor was dat een soort vastgegeven in de week. Op zondag ging hij naar Cachet, ging hij eten, maandag vaak ook en soms nog op dinsdag. Maar vanaf dat moment komt hij er ook niet meer. En daar wordt ook wel gezegd, er is niemand meer die een soort oogje op hem houdt op dat moment. En in die laatste weken hebben we ook niet zoveel brieven, een paar, hebben we gezien, zeg maar. Dus in de laatste brief die Theo schreef met die schetsjes erin, dat hij alsof nog lijkt dat hij zo lekker bezig is. Ja. Maar het zijn allemaal dus lege korenvelden, er staan geen mensen op. Nee. Het is leeg, het is toch weer die eenzaamheid. Ja. En dan, om die korenvelden te schilderen, dus die laatste lege werken die hij maakt, loopt hij langs een plek, zeg maar, waar hij deze wortels aantrof. Want het meest bijzondere is, zeg maar, dat schilderij waarvan we dachten, we weten nu wat het is, we weten dat het zijn laatste schilderij is. We weten alleen niet waar hij het geschilderd had. Nee. Omdat er zoveel van dat soort plekken over eigenlijk zijn waar hij het had kunnen doen. Nou, dat was dit jaar het groot nieuws inderdaad. Dat in de zomer aangekondigd, een grote persconferentie en heel veel persaandacht ook gehad. Van een voorstelling waarvan je zou denken van, dit vind je dus nooit terug, want dit is 130 jaar geleden. Ja. Dat is nogal veranderd, zeg maar. Je verwacht ook niet dat er nog iets is. Maar Wouter van der Veen, dus iemand die we goed kennen, die betrokken is bij de herberg Ravoux, dus een museumtje, een Lieu du Memoir, wordt het wel genoemd, zeg maar, een prachtige plek om echt die laatste maanden van Van Gogh te kunnen beleven daar in Auvers-sur-Oise. Die was bezig met een nieuwe samenstelling van een diaprogramma in de auberge die je kunt bekijken over het leven van Van Gogh en Auvers. En die had een stapel oude postkaartjes gekregen. En die was daardoor aan het bladeren en die denkt van, die had iets te veel tijd, zoals hij zelf ook zei, hij keek te lang naar de plaatjes. En er zat er eentje tussen met boomwortels. En toen dacht hij van, maar dat lijkt wel een beetje op het schilderij. En zou het hetzelfde kunnen zijn? Nou, die is dan de gang gegaan en uiteindelijk en ik heb hier mijn eigen kaartje bij me, die ik ook al eigenlijk heel lang heb. En ook ooit een keer gekocht heb, of zo'n veilingtje. Als van, dat is een mooi plekje in Auvers waar je van dat soort boomwortels ziet. Ja. Maar dit blijkt nu dus inderdaad, het
kan zien, zeg maar. Dit blijkt de plek te zijn waar Vincent dus echt geschilderd heeft. Ah. Dus het is de oude hoofdweg van Auvers. En daar ligt het aan. En het is vlak achter de herberg. Dat is een klein weggetje, achter de herberg kun je omhoog lopen, dan kom je naar de Rue Daubigny. En voor Van Gogh, en dat maakt het wel heel navrant, eigenlijk is hij kwam daar in die laatste twee weken. Dus dan hebben ze zo'n grofweg, zeg maar, tussen 15 juli en 27 juli, als hij zich achter de velden van het kasteel in Auvers in de borst schiet, kwam hij er elke dag bijna langs. Ja. Want het is het binnendoorweggetje achterlangs. Je loopt de Rue Daubigny uit, je loopt een stukje door een bos en je komt in de velden achter het kasteel. En, dat zijn waar die heeft zitten, en waar die heeft zitten schilderen. We hebben die schetsjes net gezien, zeg maar, ja. Daarvoor in de tentoonstelling. Daar maakte hij die lege landschap. Ja. Dus hij kwam hem tegen en ergens, vroeger werd niet die verbinding gemaakt dat dit misschien ook inderdaad zijn psychologische of zijn mentale staat letterlijk vertegenwoordigt. Dus we zijn altijd een beetje voorzichtig bij hem, dat je niet te veel moet psychologiseren. Nee. Maar nu zijn we toch wel redelijk van overtuigd dat dit wel heel wel degelijk zeg maar, iets te maken had met zijn situatie van dat moment. Ja. Dus zijn bestaan stond op losse schroeven. Kijk, dat hij dat moment echt dat ging doen, dat kun je natuurlijk nooit achterkomen, zeg maar. Dat zijn vaak impulsieve daden uiteindelijk van iemand die dan toch de hand aan zichzelf slaat. We weten wel, heeft hij ook wel gezegd, op zijn sterfbed, omdat dat hij nog anderhalve dag heeft geleefd, dat het een bewuste daad was. Dus niet dat zijn ziekte terugkwam met een crisis, maar wel de angst misschien dat die ziekte weer een keer zou kunnen toeslaan. Je zou het bijna ontworteld noemen. Ontworteld, hij noemt het zelf, Wouter heeft zijn boekje wat hij geschreven heeft als ontdekking ook zo genoemd naar een citaat uit een brief van Van Gogh. Iets eerder in Auvers, als hij naar Auvers gaat, dat zijn bestaan dan ook al is attaqué à la racine, dus aan de wortel aangetast. Mooi. En het is letterlijk dat wat je eigenlijk hier een beetje ziet, dat dus die wortel inderdaad is aangetast, die probeert te overleven en het lukt niet uiteindelijk. Nee. Dat maakt het een heel, ook een triest schilderij in die zin. En dat aspect om dus dingen uit de natuur te verbinden met menselijke karaktereigenschappen, psychologische eigenschappen, dat kennen we van Van Gogh. Ja. We kennen uit Den Haag de tekening van Sien, Sorrow, dat zegt het al, zo'n treurende naakte vrouw op een steen. Daar heeft hij in Den Haag heeft hij daar een pendantstuk van gemaakt en dat was een boom met zijn wortels ontbloot, zeg maar, die zich vasthecht in een zandgrond om niet dood te gaan. Dezelfde strijd om het bestaan eigenlijk. Ja. En hij kon bomen, en zoals wat de olijfboom voor hem was in Saint-Rémy, dat was de wilg in Nederland. En ook de wilgenboompjes die van hem kende. Het waren bijna eigenlijk een soort menselijke karakters, die boompjes. Ja, hij schrijft iets prachtigs over een wilg, ook bij een tekening die... Die we ook gesteund hebben. De aquarel. Ja, die komt volgend jaar in onze tentoonstelling. En dan schrijft hij ook iets over die wilg. Dat is bijna een mens. Dat is bijna menselijk karakter. Het zijn hij ziet er soms ook, zeg maar, een hele mooie beschrijving uit Den Haag, dat hij een rij weeskinderen ziet gaan, zeg maar. Dat is voor hem ook alsof er een rijtje bomen, weet je wel, met bepaalde karakters. Dat is een hele mooie vergelijking die hij maakt. Ja. En ja, dat is... Dit ligt bijna te voor de hand dat het inderdaad, als je het allemaal bij elkaar optelt, zeg maar, dan kom je daar wel toe dat dit ook die strijd om het bestaan is. Het is toch een soort visueel afscheid geworden van zijn eigen leven. Theo, ongelooflijk veel dank voor deze rondleiding. En heel bijzonder om met deze tentoonstelling ook niet alleen te kijken, maar ook te weten. En waardoor je weer anders gaat kijken en meer gaat zien. Ja. Dus een fantastische tentoonstelling. Nogmaals dank. En ik hoop met jou dat iedereen die dit filmpje ziet, nog in de gelegenheid is om te gaan kijken wat ik meer dan kan aanraden. De tentoonstelling is er nog even. En ik denk het aardigste inderdaad als je eerst naar de tentoonstelling gaat en die tot je neemt en dus die relaties ziet. En als je dan de vaste collectie bezoekt, zeg maar, gaat hij ook weer een andere manier leven. Dan kom je toch dingen tegen die je dan, zoals elke keer, ik doe een lang onderzoek naar Van Gogh, maar die brieven die we er drie keer voor en achter gelezen, bij wijze van spreken. Ja. Maar elke keer vaak weer met een insteek dat je iets anders onderzoekt, waardoor andere schilderijen weer op andere manier gaan leven. Ja. En dat doen we met deze tentoonstelling over de brieven. En dan als je dan dus deze gaat kijken, die andere schilderijen die in het schetsje zegt, die hebben we niet. Maar we hebben deze wel. Ja. En deze gaat op een heel andere manier leven door die laatste brieven. Ja, super. Dankjewel.